balletje maak je een rolletje van. Ja. Maar wel proberen, het is het beste om inderdaad op de stapel te doen. En niet op je handen. Hier dikker. Ja, dan gaat het rolletje beter gelijk uit. Ja, prima. Dat stukje. Als je een ander kleurtje hebt, dan je moet samen met hoe lang moet je? Hij is niet echt gelijk. Dan moet je de uitzijde gewoon even uitvoeren. Hoe lang moet je? Ja, dat komt op de website. Ja, op de high. Helemaal goed. Oh, wat leuk. Oh. Ah, een leuke jas. Oh, die Arjen Schuijers op. Ja, je moet... Heel erg warm maken. Ja, maar door de helft doen en dan tegelijk nemen en dan maak je er één van. Want dat ook op de PKN. Nee, je moet niet dik. Je moet gewoon een klein rolletje maken.